Welkom in de hondenwereld. Op een warme zomerdag kan een hond het al snel veel te warm krijgen. En dat is niet zonder gevaar. Honden kunnen namelijk nauwelijks zweten zoals mensen dat doen. Ze raken hun warmte vooral kwijt door te hijgen en in beperkte mate via hun voetzolen. Daardoor kunnen ze veel sneller oververhit raken dan wij. Maar wat is nu eigenlijk de beste manier om een hond af te koelen? En welke goed bedoelde tips kun je beter vermijden? Laten we beginnen met iets wat veel mensen verkeerd doen. Wanneer een hond het erg warm heeft, wordt er soms meteen ijskoud water over hem gegoten of krijgt hij een ijsbad. Dat lijkt logisch, maar is meestal geen goed idee. Ijskoud water kan ervoor zorgen dat de bloedvaten in de huid zich vernauwen. Daardoor kan het lichaam juist minder goed warmte afgeven. Veel beter is het gebruik van koel of lauw water. Daarmee help je het lichaam geleidelijk af te koelen zonder een schokeffect te veroorzaken. Begin daarbij met de poten, de buik, de borst en de liezen. Op die plaatsen lopen relatief veel bloedvaten dicht onder de huid. Door juist die gebieden nat te maken, kan de warmte efficiënter worden afgevoerd. Leg daarna de hond op een koele, schaduwrijke plaats met voldoende luchtcirculatie. Een ventilator kan daarbij helpen, zeker wanneer de vacht vochtig is. De lucht versnelt namelijk de verdamping van het water, waardoor extra warmte wordt afgevoerd. Zorg er ondertussen voor dat de hond altijd vers drinkwater ter beschikking heeft. Laat hem zelf bepalen hoeveel hij wil drinken. Koelmatten kunnen eveneens een goede hulp zijn. Ze geven geleidelijk warmte af zonder dat de hond nat hoeft te worden. Vooral binnenshuis of tijdens warme nachten kunnen ze voor extra comfort zorgen. Tijdens een wandeling kun je de hond ook laten pootjebaden in ondiep water of hem rustig laten afkoelen in een veilige vijver of hondenzwembad. Let er wel op dat het water niet te koud is en bouw het rustig op. Wat je beter niet doet, is natte handdoeken over de rug van de hond leggen. Zodra de handdoek opwarmt, werkt die eerder als een isolerende deken dan als verkoeling. Gebruik je toch een handdoek, maak hem dan regelmatig opnieuw nat. Ook ijspacks voor mensen die rechtstreeks op de huid worden gelegd, zijn af te raden. Ze kunnen de huid beschadigen of zelfs schadelijk zijn wanneer de hond eraan likt. Natuurlijk is voorkomen altijd beter dan genezen. Ga tijdens warme dagen bij voorkeur wandelen in de vroege ochtend of later op de avond. Vermijd intensieve inspanningen tijdens de heetste uren van de dag. Samengevat is de beste manier om een hond af te koelen verrassend eenvoudig. Gebruik koel of lauw water, koel vooral de buik, borst en poten, zorg voor schaduw, luchtcirculatie en vers drinkwater, en voorkom plotselinge afkoeling met ijswater. Was deze info interessant? Vergeet dan niet je te abonneren op ons kanaal.